Dit was de laatste aflevering van dit seizoen. Dit is. Dit komt nog. Het komt nog. Ja, dus niet nu wegklikken. Dit was het. Yo! Damn! Stuur even in de chat om je respect te tonen. Ja. Ja, dit wordt de laatste. Tenminste voorlopig. Ga het missen? Ja, misschien. Dat is iets wat je op je groeit, denk ik. Dat je op een gegeven moment... Voor alles en iedereen dan gewoon stoppen. Er worden geen cavia's meer gekanteld. Geen taart meer gegeten. Nee, dat hebben we ook gedaan. En gebakken. Horen jullie me nog? Ik weet het niet. Geen flitsrondes meer. Flitsronde! Oh, dit is mooi. Goed, dus je hoeft je vragen ook niet meer in te sturen. Nee. Dat scheelt. Het is klaar, maar we hebben nog wel wat. Ja. Dank jullie wel voor het inzenden. Deze is bijvoorbeeld van Tom. Goedemiddag, ik heb een PS Portable aangeschaft. Gefeliciteerd ermee. Om te kunnen gamen op afstand. Nu maakt deze geen verbinding. Is dat niet een PS Portal? Ja. Maakt deze geen verbinding met mijn hotspot van mijn telefoon en geeft die nat type 3 aan. Ik dacht altijd dat dit type 2 moest zijn. Kan je dit veranderen bij een hotspot? 1 hour later. Mensen krijgen het werkend. Alleen je moet wel even wat door wat brandende hoepels heen springen. Dat is het enige nadeel. Nou, we hebben weer iemand niet geholpen. Nee, het kan. Maar dan moet je wel even... Ja, moet je even op Reddit zoeken. Gewoon PS Portal. Hij vraagt dat aan Chirk. Ja, maar ja... veel gedoe, joh. Veel gedoe. Dit is waarom we ermee stoppen. Ik stuur wel een brief. Stuur jij Tom even een brief? Ja. Een handgeschreven brief? Oké, de volgende is van Guy. Hoi. Hen, jij een Xbox Series S die kan kopen voor €150. Zo werkt dat toch niet? Dat je gewoon mensen willekeurig aanschiet en zegt van... Hey, heb jij... Oké, ik heb een fiets nodig. Heb jij een fiets voor mij? Deze specifieke rode fiets. Maar dan wil ik er wel maar... €15 €15. Ja. Hen jij een fiets? Hen jij een fiets? Nee, hebben we niet, man. Sorry. Volta zegt... ik krijg mijn PlayStation 5 niet verbonden met mijn LAN-kabel. Misschien moet ik hem erin doen. IP-adres niet binnen tijdslimiet opgehaald. Wat? Weten jullie wat ik hier kan doen? Want niks helpt. Wat je moet doen... je prikt dus die kabel erin. Dat heb je denk ik gedaan. Dan pakt hij hem niet automatisch. Nee, je moet hem even van de wifi afhalen. En op de wired LAN kabel moet je hem zetten. Dat is even een stapje terug in de settings van de PlayStation. En dan ga je naar internetinstellingen. En dan moet je dus even aanvinken dat je een wired LAN kabel hebt. Dat pakt hij hem waarschijnlijk wel. Het kan ook zijn dat hij moet even testen of er überhaupt wel internet door die kabel komt. Ja. Ja, dus gewoon even goed kijken of daar internet in zit. Nee, gewoon even op een laptop aansluiten. Even kijken of die wel internet krijgt. Ja, geen dank. Tim, die zegt... Hij heeft het gewonnen, hè? Ja, gefeliciteerd. Ik wens je er veel plezier mee. Geef wel wat passen. Wat een joekel, jongen. Hey, heren en dames van Pu. Er is dus laatst iemand in mijn Facebook gekomen. Facebook. Gadverdamme. Plakkerige zooi. En direct daarna kreeg ik allemaal spam in mijn mail. Ik heb al mijn wachtwoorden al veranderd. Hebben jullie nog verdere suggesties? Ja. En wat is een goede antivirus? Gratis of goedkoop? Twee-factor authenticatie. Dat is even voor zorgen dat je, dat je via je telefoon even een code krijgt via Authenticator. Of via je e-mail, dat je daar dingen krijgt. Maar ja, dat je wachtwoorden al hebt veranderd is perfect. Heel goed. Goed, deze is van Remco. Yo gasten, gaan jullie ook Warzone van Black Ops 6 weer streamen en met kijkers doen? Modern Warfare 2019 was toen ook geweldig om na te kijken en zelfs bij mee te doen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Met vriendelijke groet, Max. Dat lijkt me wel leuk. We hebben al heel lang geen Warzone meer gedaan. Met z'n allen. Zeker. Ik kan me nog goede dingen herinneren dat ik samen met Jacco, volgens mij met jou, zaten we in de auto. Dan gingen we schuilen ergens. We werden nog steeds nog net echt weggejakkerd met iemand met een raketwerper. Goede oude tijd, ja. Dat was echt leuk. Als we Verdansk weer terugbrengen, dan gaan gewoon, we weer. Return to Verdansk. Daar gaan we weer. Ik ben wel down. Ik heb wel zin in Warzone. Ik heb er ook wel zin in. Ja. Max, die zegt, ik heb een vraag en ik denk dat jullie wel een antwoord weten. Bij een game op mijn PlayStation staat, als ik op game spelen wil klikken, staat er nu geïnstalleerd. En ik kan gewoon niet meer spelen, want er staat dus geïnstalleerd. Wat moet ik doen? Nou ja, ik zie het inderdaad. Hij heeft hier een plaatje erbij gedaan. Dus... Oh, dat heb ik ook wel eens. Dit heb ik ook.
Het is heel irritant. Dit is dus, dan is hij dus, die licentie, die zit dus gekoppeld waarschijnlijk aan een ander account op die PlayStation. Oh ja, dat klopt. Oh ja. Dus wat je kan doen, even naar die instellingen gaan en naar accounts. En dan kan je de licenties... resetten of restoren. Dat, resetten of restoren. En dan haalt hij die opnieuw binnen. En als die game dus wel gekoppeld zit aan je eigen account, dan moet het dus wel werken. Nou, zijn ze ook allemaal oplossingen weer. Ja. Niks is meer een uitdaging. Goedemiddag, / goedemorgen. Hoi, Martin en Tjeerd. Hier mijn vraag. En hij is weer van Edwin, hoor. Alweer? Ja, hij wilde vorige keer wilde die games geband hebben. Oh, jeetje. Nou, ik hoop dat deze keer beter is, Edwin. Sinds kort heb ik Synapse 4 geïnstalleerd. Oh. Om één reden. Met SnapTap of SOCD. Dit komt me heel bekend voor. Met SnapTap of SOCD, zoals dat heet, kun je heel snel wisselen tussen de A en de D-toets. Vinden jullie dat cheaten of moeten er meer toetsenborden, of moet het op meer toetsenborden worden geïntegreerd? Een Synapse 4. Oh, wacht, is dat niet zo'n soort van cheat ding? Synapse. Ja, dit is een nieuwe techniek die ze in de Razer toetsenborden volgens mij hadden toegevoegd. Dus dat je heel snel even heen en weer, zodat je probeert dan het schot van de tegenstander uit te lokken. Ja. En als hij dan bijvoorbeeld een sniper heeft, zo... En dan kan je dat moment juist kiezen om te gaan. Ja, omdat hij dan in de reload zit, zeg maar. Oké. Met SnapTap of SOCD kun je heel snel wisselen. Vind je dat cheaten? Wat vind jij het cheaten? Ik vind het cheaten, want het is een techniek die niet iedereen kan gebruiken. Ja, ja, het is oneerlijk. En je wordt er wel wat sneller van. En wat dus ja, beter ondanks dan de rest. Dat je het niet zelf sneller doet. Nee. Ik vind het niet echt cheaten, maar het is wel een beetje een vorm van vals spelen. Oké, nou dan komt-ie. De laatste. Dus stel je voor, hè, dat de flitsronde zou worden geschreeuwd door een kabouter in een fles. Nee! Flitsronde. Zo, die keeltjes zijn wel een paar keer geschraapt in de loop der jaren. Hoor. Heerlijk hoor, lekker. Oh. Ik hoop dat het mensen nog oren over hebben. Ik zal snel de vragen stellen. Ik geef jullie weer 2 minuten. Android of iOS? iOS. Android. Naar welk spel kijken jullie het meeste uit in 2025? GTA 6. Waarom is dit de laatste flitsronde? Nou, omdat we met kappen. We zijn er klaar mee. Ja. Voortaan even oefenen met de tekst. Wat? Oh. Nou ja, dat was zeker omdat ik niet 100% goed uit mijn woorden kwam. Wie zei dat? Dit is de reden waarom we ermee stoppen. Ja, de kritiek de hele tijd. Beste Yakuza om mee te beginnen, PS5. Ah, ik zou die achtertuin daar eens mee beginnen. Wat? Wat is de Yakuza? Oh ja. Dit is echt geen idee, hoor. Ik heb die games nooit gespeeld. Ooit Call of Duty Classic gespeeld op de PS3, vraagteken? Nee. Nee? Wanneer krijgt Dekker 07 een standbeeld? Als hij weer een keer langskomt op zijn brommertje van zijn vrouw. En de laatste vraag. Daar hebben jullie 40 seconden om die te beantwoorden. Waarom bestaan er veel shovelware games, bijvoorbeeld op de PlayStation 5, als games ontwikkelen zo duur is? Ja, wat is de definitie van shovelware? Wat is de definitie van shovelware? Dat zijn van die games die er echt in no time uit worden gepoept met zo'n template, volgens mij. Wat echt waardeloze shit is. Wat is de definitie van shovelware games? AI-NO is dit. We zijn aangekomen op het punt dat NO heeft AI. Dit is typisch AI. Dan hebben we een flitsronde. En dan doet hij weer 2 A4'tjes over. En dan komt hij met 2 A4'tjes nee, over. Wij zeggen gewoon, weet je, er zijn gewoon simpele spelletjes die eruit worden gepoept door de makers. Omdat ze alleen maar geld willen verdienen. En jou dus, dat geld van jou, jouw zuur verdiende centen, willen ze jou aftroggelen en in de zak steken. Zodat ze er zelf een kratje pils van kunnen halen. Dat is wat ze willen. Dat is mijn doel. Dat is de enige reden waarom ik hier werk. Dus ik op vrijdag met een kratje pils kan halen. In het je krijgt ook niet betaald in geld. Je krijgt betaald in kratje pils. Shoot een brouw. Dat was hem, Tjeerd. Sluit jij hem af? Ja, nou, bedankt voor het kijken naar JODM. In het algemeen, niet alleen deze aflevering. We waarderen jullie ten zeerste.
Waarderen jullie vragen ook enorm. En hopelijk hebben jullie er wat aan gehad. Mocht je alsnog vragen hebben, dan kun je die natuurlijk opsturen naar JoPost. Want, jawel, die rubriek bestaat nog steeds en staat in het magazine. En mocht je niet weten wat het magazine is, dat is een blaadje. Dat staat Power Limited, kun je kopen in de winkel. Dikke dankjewel aan iedereen die hier aan mee heeft gewerkt. Met name natuurlijk jullie als comments. Maar ook Enno voor al zijn anekdotes. Ja. Martin voor het altijd aanwezig zijn. En natuurlijk ook Cheyenne en iedere andere persoon die heeft geëdit en gefilmd en dat soort dingen. Stel je voor dat er nog een keer Jodium is, dan heb ik het allemaal niet gezegd. Nou, doe jij het licht uit? Ja? Hij doet nu het licht uit. Daar gaat hij. Je moet hem even ingedrukt houden. Nee, die bovenste. Die bovenste. Goed, volgende week zijn we dus weer terug. Want Jared krijgt het licht niet uit. Gaat bij het journaal altijd wel wat soepeler. Ja, hier.